Daar zijn ze. Grijp ze, Johnny. Terug! Ze halen ons in. Hij is gek. Moeten we het water niet weer eens verversen? Volgens mij is het niet meer geheel proper. Schat, ik heb het 2 dagen geleden nog ververst. Het ziet er anders weer behoorlijk smerig uit. Het water is glashelder. Maar Jongens, de volgende keer bij ons. Die kijken wel uit.